Ik heb hem. Hm? Ik heb een monster verslagen. Goed, man. Ik dacht dat je daar nog een beetje klein voor was. Maurits heeft me wel geholpen. Ja, samen ben je sterker. Maurits, mogen wij nu even? Nee, Thomas is moe. Nee, ik hoef niet. Gaan jullie maar. Kijken jullie ook een beetje naar buiten, jongens? Het is hier prachtig. Ja, schitterend. Vooral groen dus. Dat heet natuur, Thomas. Nee, dat heet saai. Ga je nou nog zeggen waar we heen gaan? Dat is een verrassing. Dat zei je 2 uur geleden ook al. We zijn wel op tijd terug. Ik moet vanavond nog repeteren met de band. Ja, dat moet wel lukken. We zijn erbij. 1, 2, 3. We zijn er bijna. We zijn er bijna. Maurits, kom nou. Emma slaapt me. Lisa slaapt mij. Jongens, mag het even iets rustiger? Papa moet toch op de weg letten? We zullen zo even stoppen. Ik begin het ook wel een beetje te voelen. Nog even. Jullie kunnen je benen strekken als we er zijn. Als we waar zijn. Dat zullen jullie wel zien. Dat is flauw. Kom op nou. Pap. Rutger. Wij zijn onderweg naar Ravenhorst. Raven wat? Ravenhorst. Toen ik zo oud was als jullie, ging ik hier altijd met mijn oma en opa op vakantie. En dat wil je ons nu laten zien? Wat gaan we dan doen? Dat zien jullie wel als we er zijn. That's it. Je belt de politie. Worden onze ouders ontvoerd naar Nergenshuizen? Nee, niet Nergenshuizen. Ravenhorst. Whatever. Wauw, het is hier echt nauwelijks veranderd. Kijk, vreemdelingen. Wat doen die hier? Het is hier heel anders dan bij ons. Hier zijn de mensen nog vriendelijk en gastvrij. Ik voelde me altijd heel erg welkom als ik hier kwam met opa en oma. Volgens mij voelt Thomas zich ook opeens heel erg welkom hier. Thomas is verliefd. Stelletje kleuters. Kunt u mij vertellen waar de oude herberg is? Oude herberg. Misschien is hij doof. De oude herberg? Dat is niet hier. Dan moet u die kant op. Buiten het dorp. Dank u wel. Nou, zo gastvrij kan ik die man anders niet vinden. De oude herberg. Hadden we ze niet moeten waarschuwen? Waarom? Ze zouden me toch niet geloven. Ze komen er zelf wel achter. Wat geweest is, is geweest. Dan moeten wij buiten blijven. Weet je zeker dat dit de goede richting is? Natuurlijk. Ja, hebben ze je dan geen adres gegeven of zo? Huh? Zijn we verdwaald? Nee, we zijn niet verdwaald. Hey Joost, heb jij steentjes bij je? Nee, waarvoor dan? Nou, je kent toch wel het sprookje van Hans en Grietje? Papa is vast ontslagen bij het ziekenhuis en nu hebben papa en mama geen geld meer om ons eten te geven. En nu willen ze ons vast achterlaten in een of ander donker en gevaarlijk bos. Thomas. Wat? Zo krijgt hij een nachtmerrie. Ja! Wat doe je? Ja, daar hebben we dat ding toch voor? Dat is toch helemaal niet nodig? Ik weet de weg toch gewoon. Probeer om te draaien. Probeer om te draaien. Je zit echt in een middle of nowhere. Zullen we even ergens de weg vragen? Ja, natuurlijk. Aan een van die honderden voorbijgangers hier. Hé, hey, wacht eens. Stop eens. Laten we het haar vragen. Wie? Ik zie niemand hoor, mam. Ik dacht dat ik daar een vrouw zag staan. Nou, ik zie helemaal niemand. Nee, ik zie nou ook niemand meer. Ik zal me wel vergist hebben. Ja, dat denk ik ook, ja.
8 meter rechts afslaan. Ah, kijk, de beek. Nou zijn we er bijna. Hoezo? Hoe had ik dat niet gezegd? De oude herberg is een watermolen. We zijn er. Dag. Meneer mevrouw Woudenberg. Ja, Rutger Woudenberg. Jacques Heuvelmans. Alsjeblieft. Dank u. Ja. En dan natuurlijk nog... deze. Ja, dank u. Oké. Okay. Wacht. Gaat u ons het huis niet even laten zien? Van binnen, bedoelt u? Ja. Nee, sorry. Krijg net een berichtje binnen. Het is een spoeddingetje met heel veel haast en zo. Dus moet u nu vandoor. Het spijt me. Als u klaar bent met bezichtigen, dan kunt u de sleutels weer teruggeven bij ons kantoor in het dorp. Wie was die weirdo? Dat was de makelaar. Ja. De wattes? De makelaar bedoelen jullie? Ja, nou ja, jullie wilden weten wat de verrassing was. Jullie moeder en ik overwegen om dit huis te gaan kopen. Ja, right. Als vakantiehuis, toch? Zullen we even binnenkijken? Ah! Wat was dat? Het is een raaf. Wauw, die zijn echt onwijs zeldzaam in Nederland. Zo, wat een schitterend beest. Ik vind hem creepy. Nou, ik ben blij dat het geen vleermuis is. Alhoewel, ik hoop niet dat hij een nestje gaat bouwen in die schoorsteen, want dan hebben we een probleem. Het karakteristieke gebouw is gedeeltelijk gerenoveerd. In de voormalige gelagkamer is een moderne woonkamer. Gelagkamer? Terug naar de middeleeuwen? Nou, daar zitten we op te wachten, zeg. Is er een lachkamer? Valt hier weinig te lachen, hoor. Een gelachkamer is een middeleeuws woord voor café. Oh. Gaan we, jongens. Ze hebben zich zeker bedacht. Oh, kijk. En hier hebben dan de vermoeide reizigers gezeten. Dat het nog een herberg was. Kijk, en dit is dan de bar geweest waarschijnlijk. Nou, dit soort hout gebruiken ze niet meer, hoor. En terecht. Dat zou heel eng zijn. Goed. Nou, wat vinden jullie ervan? Wat zouden jullie ervan denken? Als we hier iedere vakantie zouden doorbrengen? Nee. Niet als vakantiehuis, maar als... huishuis. Wat?
Pap en ik willen hier misschien gaan wonen. Maar wie moet dan op ons passen? Nee, ze bedoelt dat wij hier allemaal gaan wonen. Ja? Kikke! Dan is dit een oud kasteel, ben ik een ridder. Hou je mond, het is helemaal niet leuk. Hoe moet het dan met onze vriendinnen? Ja, nee, ik begrijp dat dit een beetje een verrassing voor jullie is. Nee! Een ijsje eten, dat is een verrassing. Dit is iets heel anders. Wat is dit voor zieke grap? Dit is geen grap. Jullie moeder en ik hebben er goed over nagedacht. Er zijn genoeg kamers voor iedereen. En er is zelfs een plek waar ik een atelier kan maken voor mijn schilderij. Maar wat ga jij dan doen? Ga je bij een ander ziekenhuis werken of zo? Nou, nee, bij deze herberg hoort een kleine wijngaard. En ik heb altijd al wijnboer willen worden. Wijnboer? Ja. Dat meen je toch niet? Mm-hmm. En dan wordt dit de plek voor de nieuwe mand. Welke mand? Jullie willen toch altijd zo graag een hond? Ja, in ons huis in de stad kan dat natuurlijk niet, maar hier... Menen jullie dat? Krijgen we echt een hond? Ja, als het doorgaat, hè, natuurlijk. Wauw, te gek. Dank jullie wel. Dat is laag, zeg. Je kinderen omkopen. Nou, dat hoef je bij mij niet te proberen. Wat ga je doen, Thomas? Nou, ik ga je niet eens naar luisteren, mama. Kijk het even. Joh, geef het nou gewoon een kans. Eerst kijken, dan oordelen. Oké, ik heb het gezien. Als je me zoekt, zit ik in de auto. Thomas? Laat hem nou maar. Ik ga zo wel met hem praten als hij een beetje afgevoerd. Mag ik spelen? Ja, natuurlijk, Jochie. Doe je wel een beetje voorzichtig? Mag, Ham. Lopen jullie even met hem mee? Je weet maar nooit wat je hier tegenkomt. Mam, oh, er is hier helemaal niet. Dat is juist het probleem. Thomas, lopen. Nou, dit is niet wat ik ervan gehoopt had. En wat had je dan gehoopt? Dat ze allemaal zouden staan te juichen? Ik had gehoopt dat ze iets enthousiaster zouden reageren, ja. Wat? Wat? Ja. Nee, ze willen hier gaan wonen. Ja, dat geloof je toch niet? Geen idee. Nou, ze zoeken het maar uit. Ja, het is ongeveer 3 uur rijden. Dus ik haal het wel, denk ik. Hey, gezellig hier. Kom er eens uit, joh. Hey, ze komen weer halen. Ja, weet ik veel. Waarschijnlijk om naar een of andere braderie te gaan of zo. Nou, ik zie jullie vanavond. Lieverd, papa en ik hebben er echt goed over nagedacht, ook al denk je nou van niet. Joost vindt wel weer nieuwe vriendjes en Lisa en Emma zouden toch al naar een andere school gaan. En Maurits, nou ja. Maurits heeft gewoon geen vrienden. Thomas. Nou, het is toch zo, zolang hij zijn boeken maar heeft, dan is alles goed. Maar ik, Ja, dat klopt. Voor jou is het het rotst. Nou, ga je mee? Nee, laat me maar. Tada! Nou, vind je ervan? Hebben we niet in de stad. Tenminste, niet voor deze vraagprijs. Nee, het is prachtig. Moet je eens kijken naar die mooie lichtinval. Ja, dat is heel wat beter dan bij ons op zolder. Nou, wat denk je ervan? Nieuwe plek, nieuwe start, nieuwe inspiratie. Laat die wijngaard van je maar eens zien. Oké. Okay. Het is prachtig. Vind je niet? Ja, het is schitterend. Maar weet je nou wel zeker dat dit zo'n goed idee is? Iedereen naar de andere kant van het land sleuren, het is nogal wat. Ik weet gewoon helemaal niet of dit wel het juiste moment is. Ja, bestaat het juiste moment überhaupt? We kunnen wel gaan wachten tot Joost op kamers woont, maar dan zijn wij te oud om te verhuizen. Ja, dat weet ik ook wel. Maar ik weet ook helemaal niet of de kinderen wel kunnen wennen. De kinderen? Oké, ik weet niet of ik wel kan wennen. Ik kom uit de stad. Mijn idee van natuur is een bloempot op het balkon, niet dit allemaal. Ja, we zullen allemaal moeten wennen, maar stel je voor. Op ons eigen terras, met onze wijn. En onze eigen nukkige puberzoon die ons haat totdat hij eindelijk op kamers mag. Oké.
We doen het. Ach. Hey, wist je dat Ravenhorst in de middeleeuwen deel uitmaakte van het graafschap Ravenbos? Ja, boeien, wat kan mij dat nou weer schelen? Lijkt me toch logisch dat je je wel een beetje interesseert in je nieuwe woonplaats? Kom op nou, zo snel gaat het toch niet? Nee, zeg het niet, zeg het niet. Het gaat door. De verhuizing. Het bod is vanmiddag geaccepteerd. Shit. Heb je het al gehoord? We gaan verhuizen. Kijk hè? Nog iets nieuws ontdekt. De hoofdstad van graafschap Ravenbos is een vestingstad die Ravelijn heette. Ravelijn? Nooit van gehoord. Dat is ook niet zo gek. Hier staat dat het al sinds de middeleeuwen niet meer bestaat. Cool. Misschien kunnen we bij de herberg nog wel archeologische restanten van deze vesting vinden. Wat is dat? Archeologisch? Dat is als je in de grond graaft, op zoek naar oude dingen. Net als ik. Mag ik meehelpen met graven? Nou, van mij wel hoor. Mam, van Maurits mag ik meehelpen met graven. Bij ons nieuwe huis. Hartstikke leuk, gozer, maar wat zie je eruit? Ga jij eens even douchen, anders kan je vanavond niet mee. Hup. Mee waarheen? We gaan uit eten vanavond. Om het nieuwe huis te vieren. Nou, ik ga niet mee. Ik ga repeteren. Dat je weggaat, man. Dan ga je missen. Nou, weet je, het is niet het einde van de wereld of zo. Ik bedoel, we kunnen gewoon nummers heen en weer mailen en... Ja, gaat een bus. En nog een bus. En een trein. En als er een optreden is of zo, dan... Ja, oké, natuurlijk. Dan doe je gewoon mee. Maar wanneer ga je eigenlijk? Over een paar weken. Dat is echt zuur, man. Ja, hou maar op. Ravenhorst. Dan wil je toch niet doodgevonden worden? Nee, man. Komt allemaal goed.
Nou, dan ga ik maar. Hey, gast. Ik ga je zien, hè? Yes. Later, man. We moeten gaan. Yes. Zo, de studeren die zijn allemaal... Al de korenbonden zijn heel erg bekend, dus ik hoop dat heel veel... Maar één ding, jullie hebben daar wel MSN, hè? Ja, tuurlijk. Elke keer. Dan sla ik hem zo. We zijn zover. Uitstekend. Nou, wij ook.